Voor een soort mensen een bekend probleem bij deze heel lege temperaturen. Pech helpt Jensen draaien oerroeren om elke niet te helpen. Binnen het meest voorkomende probleem? Accu's. Net rond te slepen. Zou ik het de hele tijd erop? Zeg je de hele dag erop, ja. En nou is het een accu, maar dan is het een HRM-kabel. Dan is de ruitensproeien vloeistoffen die waar water in zit en neem het maar op. Intussen zitten ze bij dit restaurant in Ljouwt met een heel oor probleem. De waterleiding is beverzen. Liggen ze op een soort oren plakken. Nee, we kunnen net hier. Dus je moet het vrij onkleer, want anders komt het net goed. Dus, we hadden hier gedrukt, dus ja, dat moet wel wat wel verder werden. We hadden een apparaatje. En dan met twee klemmen en tussen die twee klemmen in werd het stukje leiding weer mooi warm. En dan begint het eerst weer te smelten. Als men wist waar het zit. En dan zet daar de klem in en dan... ik denk werd vaak gedrukt hier. Het ben ik drukke tieren voor de brandwacht. Ze moeten vaker in actie komen door het koude waar. Ze gaan juist bij Boetenpost een pleetskin vlam op. Er wordt wat stookt, maar er wordt ook natuurlijk een heel soort met apparatuur werken om installaties net bevriezen te laten. Ook daar merken wij gewoon meer van. En als het dan wat is, ja, dan is het direct vaak raak natuurlijk met die kjeld. En dat gaat juist straks als een heel pleetskijk in een hele lage, zeg maar. Ja, en het is ook nog een keer heel droeg. Ja, klopt. Het is ook hartstikke droeg voor zelf. Hè. Nou, ik ben die koude eerste wien op een neus en dat is gewoon alles droeg. En als het in één keer brandt, dan is er eigenlijk geen houden aan. Voor de brandwacht is het een stuk lastiger om op wetter te komen. Door de dikke laag ijs in de sletten en veerten. Boven dat binnen een soort brandkraan verstoppen onder een laag sneeuw. Dan hebben we daar wel wat apparatuur voor op de auto, branderkens en dat soort dingen om het vrij te maken. Maar eigenlijk zo het mooi natuurlijk dat de bargers weten wij en ze weten wel in de regel waar die brandkraan beharden in de buurt lezen. Want wij kunnen net overal balans als ze die zo vol mogelijk sneeuw vrij houden.